jullie een gelukkig nieuwjaar wensen en ook wij gaan met goede voornemens 2014 in. Omdat meestal 95% van je voornemens al voor februari zijn afgehaakt, gaan wij dit jaar goed beginnen met wat vrijwilligerswerk. Wij willen de komende maanden bij bedrijven en organisaties wat vrijwilligerswerk doen. En we beginnen met de start bij de schaatsbaan in Venray. Laten we naar binnen gaan? Ja. Dat er zoveel maten waren. Nee, ik ook niet. Nou, laten we de volgende klus gaan zoeken. Mo, wat een drukte, niet normaal. Zullen we de warmte op gaan zoeken binnen? Gaan we doen. We zijn hier klaar op de ijsbaan. We willen Jan Momme heel erg bedanken dat we vrijwilligerswerk mochten doen. Kun je dit eigenlijk ook als bijbaan doen? Voor bij Venray on Ice, ja. Ieder jaar als het terugkomt wel. Ja. Ik ben uitgenodigd om volgend jaar aan te komen of een mailtje te sturen voor vrijwilligerswerk of dergelijke. Nou, dat klinkt goed op. Ja? Ja, nou, hartstikke leuk. Ja, graag gedaan. Succes verder. Ja, dankjewel. En tot de volgende keer. Yo. Doei. Vorige maand hadden Lizzie en ik een challenge en deze maand weer, toch? Yes. Wat gaan we doen? Wij gaan deze maand zoveel mogelijk geld ophalen voor het goede doel van 3FM Serious Request. We hebben allebei een doosje. Wie aan het einde van de dag het meeste geld heeft opgehaald in het centrum van Venray is de winnaar en wint daarmee de challenge. We gaan beginnen, toch? So there was this DJ who was like kicking off. I don't
was sick, man. Like, he was like hands in the air. And then this cat walked in, you know, not like a cat, like a feline cat, like a real, like, you know what I'm saying, dog, like cats and dogs. It was raining. It wasn't raining, we were raving. And I don't know whether he was really saying it. And all he kept saying was eat, sleep, rave, repeat, eat, sleep, rave, repeat, eat, sleep, rave, repeat, eat, sleep, rave, repeat. Eat, sleep, rave, repeat. Eat, sleep, rave, repeat. Eat, sleep, rave, repeat. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own. More than you ever know. Make my wish come true. You know that all I want for Christmas is you. Kijk, ik kom zo. Dat is vet. Nou, ik zie je geld bij, ja. Zal ik er echt wat in stoppen dan? Nee! Kijk, dit volk is goeie volk, hè. Veel succes, hè? Bedankt, hè. Goed zo. Oh, als een kleine. Nee, pas, nee, is voorbij. Kan ik ook wel tillen, zegt. Ja, oh dankjewel. Ja. Even serieus, wij hebben net gewoon 102 euro opgehaald voor het goede doel. Ik ben zo trots op ons. Ja, dat is echt enorm tof. En het gaat gewoon allemaal naar de kindjes, hè, van Serious Request. Ja, ik vind het echt super vet. Het enige nadeel is dan wel dat Bjorn net 1,05 euro meer heeft opgehaald dan ik. Ja, dat is zeker zo. Dus daarmee komt de challenge tussenstand tussen Lizzie en mij op 1-1. We staan hier vandaag bij Royal Ice in Venray, waar we gaan kijken wat mensen met nieuwjaar hebben uitgevroten. En even checken of ze wel aan hun voornemens hebben gehouden. Laten we gaan! Heb jij nog goede voornemens voor dit jaar? Voor dit jaar? Minder drinken en sowieso stop met roken. Dat is al nu al vanaf 1 januari gelukt. Wat kom je hier vanavond doen? Schaatsen en naar W3 kijken. En kom je ook een beetje carnaval vieren hier? Ja? En vind je carnaval leuk? Ja? En wat hoor je dit jaar met carnaval? Punken. Oh, en wat hoor jij dit jaar met carnaval? Hetzelfde als haar. En hebben jullie nog nieuwjaarswensen? Nee. Gewoon gezond blijven. Gezond blijven en hoog komen met sporten. Heb jij nog nieuwjaarswensen voor de kijkers? Voor de kijkers, niet zo dichtbij afstand. Nee, hebben we niet. Ja, dat iedereen gelukkig wordt. En dan komt het allemaal goed. Ja, net zo goed carnaval vieren, vasteloos als vorig jaar. Ik hoop dat iedereen natuurlijk een mooi en een gezond jaar tegemoet gaat.
met heel veel musicaliteit. Want daar genieten we allemaal van, daar krijgen we ook allemaal energie van. Dus dat hoop ik. En vooral heel veel plezier gaan maken. En gezellig zingen. Niet te druk maken, zeggen ze. Hè? Het is gewoon... En verder zien we het alweer allemaal. Ja, dat het een heel gezellig en goed jaar wordt. Met gezondheid, geluk en genieten. Is dat goed? Prima, dan wens ik iedereen toe. Ik sta hier bij Mooi Geregeld en hebben jullie nieuwjaarswensen voor de kijkers? Veel muziek, een super vette carnaval. En ja, veel goede gele groene. Ja, vooral dat ja. Nee. Wat heeft u een mooie outfit aan? Is dit uw outfit van 2014? Van de vastelovend wel, ja. Ja. Kunnen we dat zien dan? En hoe heb jij het nieuwe jaar gehad? Heb je ook vuurwerk gekeken of vond je het niet zo leuk? Ja, volgens mij vond hij het niet zo leuk, want hij kijkt niet meer met me. Ik sta hier tussen de deurklinkers, Leuns, carnavalzingers en hebben jullie nieuwjaarsvoornemens? Waarom ik? Nieuwjaarsvoornemens. We moeten minimaal een leuk liedje maken. Ja, sowieso een beter nummer maken dan dit jaar. Want ja, dit jaar bleken we toch buiten de prijs te vallen. Ja, maak er vooral een geweldig mooi 2014 van. Een gezellig carnavalesk jaar. Succes met de carnaval! Dankjewel. Prins Carnaval, heb jij nog goede voornemens voor dit jaar? Ja, absoluut goede voornemens. We zijn de goede voornemens al begonnen door met de vastelavond te beginnen. Maar het mooiste aan het nieuwjaar is dat de vastelavond voor de deur staat. Dus we gaan weer een geweldige vastelavond tegemoet. Met een nee-prinselijk trio, want ik treed 24 januari treed ik af. Met mijn adjudant de Pascal Netgaard. En ja, er staat er weer een geweldig trio klaar. En dan kunnen wij weer gewoon als, zoals ze zeggen, als burger door de vastelavond in. En ja, ik zou zeggen van ja, iedereen een geweldige vastelavond. Dat is ook een nieuw jaar hoor.